Ansi, my god. Een hele goede avond. Het is vandaag donderdagavond en ik ga naar de bios met Esther en Penny. Gezellig, we gaan naar de Joker. Die is vandaag begonnen. Dus ik ga snel de meiden zoeken. Sowieso hoor, sowieso. Stel jezelf even voor, Bruun. Nou, vriendje. Beschrijf jezelf in 2 woorden. Crazy, but lovely. Ik denk crazy, but hungry. Altijd. Nee, crazy, but chicken. We zijn herenigd. We wachten nog op Essie. Choco duo's, ja. Ja, duo Panotti. Duo Panotti, maar lekker yellow. Yellow komt eraan. Krijgt ze toch? Ja, maar jij zei het ook. Het is druk. Hey, Essie. Je moet bij hem, want wij hebben je daar al... Je staat er eindelijk op, schat. Oh, jongen, jongen. Stel jezelf even voor. Stel jezelf even voor. Heb jij al voor? Ja. Ben je lekker yellow? Stel jezelf even yellow. Ansi, my god. Nou, ik ben Esther. Ja, beschrijf jezelf eens in 2 woorden. Je hebt overgevallen. Dat is de bedoeling, hè? Oké, wacht even hoor. Ze weet het niet. Ik overval er. Luister dan. Oké, laat maar. Ik weet niet wat ik moet zeggen. Esther. A.k.a. Cherry. Ze hebben gezegd in 2 woorden. Ja, in 2 woorden. Wat was jij ook alweer? Zij vond. Ik zei, ik ben crazy. En... Weet ik nog veel wat. Lovely of zo. Ja, lovely. En toen zei ze, nee, crazy and chicken. Nee, crazy and hungry. Nou, dan zijn we dat allemaal. Crazy and hungry, ja. Ik heb hele zuurkool nog niet eens gegeten. Niet? Check. Is dat. Kijk, Moene. Hey, kijk hier, 1 drukte, jongen. Het is allemaal voor de dinges. En we moeten zeker in de rij staan. Allemaal voor de joker. Ja. Dat draait verder ook niet iets bijzonders. Toch? Ik denk het. Kijk, dan is het mannen niet gebeurd. Ja man, kijk die rij. Jezus. Ja, dat ben Marco altijd zo, hè. Ik ben het al gewend, ik ben helemaal achteraan te lopen. Kijk, dit is los. Oké. Yo. Daarom. Ja, maar ze gaan hem echt niet Ja, ik krijg veel meer rij. Hé, hey, weet je hoeveel ik rij loopt? Nee, jongens. Nee, dat is echt niet normaal hoor. Heb je dat nog nooit gezien? Nee. Schat, dan, ben je, dan moet je naar Marco. Als er een nieuwe film van Marco komt, dan moet je er echt staan. Ah, oké. Okay. Ik vond het ook niets hoor. De vader zei, man, dit is normaal. Letterlijk helemaal aan het einde. Dit is toch niet normaal, even serieus. En nu? Kijk, gewoon doe je dat gewoon. Zo moet je gewoon popcorn eten. Ja. Nee, wat een tijd.
Oh joh, die zaal is wel echt groot hoor. Wat toch? Het is alleen een beetje. En als het horror is, wil ik dan maar zitten. Het is wel echt nieuw. Esther, hou je in. Ik ga niet doen. Huh? Ik niet? Je bent net aan de film geweest, weet je nog? Toen je in die film van... The Possession. I'm a badass. Nee. I'm a badass. Badass chicken. Maar ik weet niet. Zijn dus collega's, dat doen ze zo. Heel hard op het bureau en dan hoor je die klap en dan doe ik wel. Oh ja, zij wel. Ervan. Ik vond het een beetje verwarrend het einde. Ja, maar... Zat het nou allemaal in zijn hoofd? Ik kan niks zeggen. Nee. Of hij heeft het gewoon allemaal in zijn hoofd verbeeld. Nee, hij heeft het echt gedaan. Denk je? Dankjewel. Beetje verwarrend. KS. Was gezellig. Het was gezellig. Up to the next date. Ja. Oké, guys, het is inmiddels de volgende dag. Ik vergeet echt altijd af te sluiten in de avond, jongen. Shit, man. Anyway, wie van jullie is ook naar de Joker geweest? De Joker. Wie is er ook naar de Joker geweest? En wat vonden jullie ervan? Ik vond het best wel verwarrend. Maar nu, achteraf, denk ik, ja, het was sowieso een hele goede film. Sowieso. Alleen snapte ik het einde niet helemaal. Ik ga geen details vertellen, anders is het misschien een spoiler alert voor sommigen van jullie. Maar goed, wie het gezien heeft, let me know wat je ervan vindt. Ik ga deze video afsluiten. Vergeet geen duimpje omhoog te doen. En abonneer op mijn kanaal en dan zie ik jullie bij een volgende video.